Pardon, waar vind ik vers fruit? Het fruit is daar vooraan links. Heeft u ook bananen in de aanbieding? Ja, de bananen zijn vandaag goedkoper. Waar staan de tomaten? De tomaten staan in het schap naast de komkommers. Heeft u ook regionale producten? Ja, we hebben veel regionale producten. Waar vind ik melk? De melk staat achterin in de koeling. Heeft u lactosevrije melk? Ja, die staat direct naast de gewone melk. Waar is het brood? Het brood vindt u bij de bakkerij rechts. Heeft u volkorenbrood? Ja, we hebben meerdere soorten volkorenbrood. Waar staat de pasta? De pasta staat in gang 3. Heeft u spaghetti? Ja, spaghetti staat boven in het schap. Waar vind ik koffie? Koffie is in gang 5 bij de dranken. Heeft u gemalen koffie? Ja, er zijn verschillende merken. Waar kan ik betalen? U kunt bij elke kassa vooraan betalen. Kan ik pinnen? Ja, pinnen is overal mogelijk.